Hammerite heeft de beste producten voor het onderhoud van metaal. Maar omdat ieder type van metaal zijn eigen bescherming nodig heeft, moet je weten welk metaal je gaat behandelen. Hoe herken je de verschillende metaalsoorten? Er zijn twee soorten metalen: ferrometalen en non-ferrometalen. Ferrometalen bevatten ijzer. Hoe weet je dit? Gebruik een magneet. Als die kleeft, is het een ferrometaal. Non-ferrometalen bevatten weinig ijzer. De magneet kleeft er niet op. Koper, zink en aluminium zijn non-ferrometalen. Alle edele metalen, zoals goud en zilver, maar ook legeringen zoals messing, zijn non-ferrometalen. Eén uitzondering. Nikkel is een non-ferrometaal, maar wel magnetisch. Gelukkig is er weinig nikkel aanwezig in ons dagelijks leven. De corrosie van metaal door lucht of water heet oxidatie. Sommige metalen, zoals chroom, weerstaan zeer goed aan oxidatie. IJzeren voorwerpen weerstaan hier niet aan en kunnen dus roesten. Dan is er ook nog roestvrij staal. Dit is een mengeling van ijzer en chroom. Wanneer chroom oxideert, vormt het een dunne beschermende laag tegen roest. Roestvrij staal bevat ijzer en is dus magnetisch. Maar omdat het ook chroom bevat, moet het als non-ferrometaal behandeld worden. Ten slotte is er nog gegalvaniseerd metaal. Het is makkelijk te herkennen omdat het er typisch uitziet. Gegalvaniseerd metaal is staal met een beschermingslaag van zink om het roesten van de oppervlakte te voorkomen. Een magneet zal hierop kleven, maar omdat het zink bevat, moet gegalvaniseerd metaal als non-ferrometaal behandeld worden. Op ferrometalen mag je rechtstreeks de metaallak direct over roest van Hammerite aanbrengen zonder primer. Op non-ferrometalen heb je twee mogelijkheden. Gebruik Hammerite Primer non-ferro en werk af met Hammerite metaallak direct over roest. Of kies voor Hammerite Direct Aluzink en breng dit product rechtstreeks aan op een non-ferrometaal zonder primer en voor een grote tijdswinst. Heb je nog vragen? Surf naar onze website of bel ons op het gratis nummer 0800 32 3x0.